Alphabet kwam gisteren met meevallende cijfers. En als je naar de conference call zo luistert, dan kwam eruit naar voren dat het eigenlijk een kwartaal was met twee kanten. Januari en februari begon het concern ijzersterk, het moederbedrijf van Google. En in maart, eind maart, toen die lockdowns in Amerika echt kwamen, toen werd het echt een stuk minder en toen kwam de omzet onder druk te staan. Ik loop even de advertentieactiviteiten af, want ze hebben verschillende advertentieactiviteiten. En het verschilt ook waar de problemen zaten. Als je kijkt naar search, gewoon de zoekmachine, dat is verreweg het grootste gedeelte van de advertentieinkomsten, ongeveer 60% van de advertentieinkomsten. Die advertenties zijn heel afhankelijk van reizen en het kleinbedrijf. Daar is de druk best wel groot. Daar werd gezegd dat zo'n beetje eind maart de omzet met 15% daalde. Dus dat zal ook dan wel in het tweede kwartaal zo doorzetten. Bij YouTube, 10% van de omzet, ja, daar is eigenlijk de groei nog wel heel goed. Dat groeide met 33% in het eerste kwartaal. En dat bestaat uit twee onderdelen. 1. Direct response, eigenlijk gewoon verkopen via het internet. Nou, dat bleef wel goed draaien. Maar je hebt ook nog een ander deel soort advertenties en dat is brand advertising. Ja, en dat kunnen bedrijven natuurlijk makkelijk even wat terugdraaien om geld in kas te houden. En daar kwamen de activiteiten ook onder druk. Daar was ook een daling van 10-5%. En tenslotte heb je nog de netwerken van derden. Ja, daar gaat het ook een stukje minder. Daar zagen we eind maart een daling van ongeveer 10%. En als je nou dat allemaal bij elkaar optelt en doorrekent, kom je ongeveer op een lichte daling in het tweede kwartaal. Nou, als we dan verwachten dat in het tweede en het derde en het vierde kwartaal dan wel weer een economisch herstel komt, dan kan die omzet van Google in het tweede halfjaar wel weer herstellen. Maar Alphabet heeft nog andere activiteiten naast de Google Advertisement. Ze hebben onder andere cloud computing, dat is nog best klein, 7% van de omzet. En ze hebben overige activiteiten. Dat zijn de abonnementen op YouTube, Play, eigenlijk een soort App Store en nog wat hardware. En dat is 11% van de omzet. Samen is dat ongeveer 18% van de omzet. Ja, en daar is harde groei. Cloud, dat bestaat uit G Suite, hè, onder andere Gmail en die spreadsheets en tekstverwerkingssystemen van Google. Echt precies de concurrent van Microsoft. Dat is voor de consument gratis, maar bedrijven moeten daarvoor betalen. En dat zijn ze ook wel bereid, want het werkt heel goed in de cloud. Er zijn hele bedrijven die draaien erop. En ze hebben natuurlijk Google Cloud Platform. Dat is het echte big data waar veel gerekend kan worden. Daar is heel veel vraag naar. Dat groeide in het afgelopen vierde kwartaal met ruim 50%. En die hoge groei van ruim 50% zette ook in het eerste kwartaal door. En ik verwacht ook wel dat dat in het tweede en het derde kwartaal op een hoog niveau blijft. En die abonnementen van YouTube, ja, dat stijgt ook hard. Dat trekt ook die other revenue behoorlijk op van Google. En als je bedenkt dat ze 2,5 miljard devices maandelijks gebruikt wordt, ja, dan zie je dat die App Store van Google toch ook wel een behoorlijke cash generator gaat worden. Met andere woorden, je zou kunnen zeggen, ja, Google profiteert eigenlijk wel van die lockdown met YouTube. En mensen die toch steeds meer de kwetsbaarheid zien van thuiswerken. Dat werkt in cloud-omgevingen vaak veel beter. En ik denk dat juist die overslag, dat de huidige toestand, dat juist ervoor zorgt dat die omslag die we in de komende jaren krijgen misschien wat sneller gaat. Nou, als je nou kijkt naar die omzet die wat onder druk komt te staan van Alphabet, dan zien we ook wel dat de vaste kosten ook vrij hoog zijn bij Alphabet. Hè. Ze investeren in die datacenters. Als je kijkt naar de personeelgroei, dan was dat in het vierde kwartaal 20%. In het eerste kwartaal nog altijd 19% meer mensen. Die zitten voornamelijk bij die datacenters, bij de cloud platform. En ze moeten behoorlijk wat betalen voor de content van YouTube TV en ook voor de muziekactiviteiten. Dus dan zie je dat als die omzet wat onder druk komt, dat die vaste kosten redelijk stabiel, ja, vast zijn, zoals het woord het al zegt. Dus dan gaat het resultaat naar beneden. Nou, we zien wat druk op het resultaat, echt heel groot is dat niet. We zagen de operationele kasstroom in het eerste kwartaal met 5% dalen. Nou, de investeringen die zetten nog fors door, plus 29%. En daardoor kwam de vrije kasstroom ook flink onder druk, min 26% naar 5,5 miljard. Nou, daar gaan ze in de komende kwartalen wel wat aan aanpassen. Ze gaan de investeringen wat rustiger aan doorvoeren. Ze gaan niet meer zo heel veel personeel aannemen. Dus je mag eigenlijk wel verwachten dat die operationele kasstroom of de vrije kasstroom nog redelijk hoog blijft. Kortom, ja,
ik vond eigenlijk wel die omzetdalingen meevallen ook. Net zoals de markt. Het gedacht, het gevreesd dat het nog wel eens veel meer zou kunnen zijn. En je ziet dat ja, zo'n digitaal bedrijf als Alphabet ook kan profiteren op termijn van de huidige situatie. Ik denk dat Alphabet een aantrekkelijke belegging blijft. En ik herhaal dan ook mijn opinie aanbevolen met een koersdoel van $1600.